Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Minister van Volksgezondheid, Natuur en Milieu, Suzy Camelia Reumer, vindt dat er een parlementaire enquête moet komen naar de bouw van het nieuwe ziekenhuis. Dat zei ze gisteren tijdens een persconferentie van de ministerraad. Op die manier kan duidelijk worden wie welke beslissingen genomen heeft en of daar daadwerkelijk stappen tegen moeten worden ondernomen, aldus de minister. Volgens haar heeft de bevolking er recht op te weten waarom het ziekenhuis veel duurder is geworden dan oorspronkelijk gepland. Luister naar mevrouw Suzy Camelia Reumer. Dus ik wil gewoon helderheid. Ik wijs geen vingers, ik wil gewoon helderheid. Er is sprake van een free-for-all in de Curadi Raspa in Batavierwijk. Daar staan auto's waarvan de eigenaren de papieren niet op orde hadden. De bewakingsfirma die normaal controleert krijgt geen geld meer en daarom moet de politie het nu zelf doen. Die heeft er niet altijd tijd voor. Dat betekent dat dieven over de hekken klimmen en allerlei onderdelen uit de auto's halen die meer en meer het aanzicht van een autokerkhof heeft gekregen. Na maanden van voorbereiding heeft de democratisch gekozen regering van Sint-Eustatius de beslissing genomen om naar de rechter te stappen. Ze willen dat de rechter uitspraak doet over de beslissing van Nederland om de regering aan de kant te schuiven. Dat gebeurde in februari van dit jaar. Volgens de regering kan het niet zijn dat Nederland op die manier in een democratisch proces ingrijpt. Ze hopen op die manier terug te kunnen keren in de regering van Sint-Eustatius. Het voetbalelftal van Curaçao staat vrijdag om 4 uur tegenover de US Virgin Islands tijdens een wedstrijd in Tampa, Florida. Het lijkt een makkelijke wedstrijd, maar we moeten ervoor uitkijken dat we van een makkelijke wedstrijd geen moeilijke maken. Dat zegt bondscoach Remco Vicentini. De eerste wedstrijd die Curaçao speelde in het toernooi van de Nations League werd er met 10-0 van Grenada gewonnen. Tegen Virgin Islands moet er gewonnen worden, aldus Vicentini. Curaçaose atleet Joreni Martina heeft de eer gekregen dat er een speciale dag naar hem vernoemd is in Clermont, Florida, de plaats waar hij al enige tijd woont. Onze collega's van Tele Curaçao waren aanwezig bij de ceremonie en maakten de volgende reportage. Ja, leuk zie ik ook in en dan toen namen we heel noorend op me sowieso een plezier, maar als me best. En ja, le vinken se hoor. En ook vanavond is er weer een mooie wedstrijd in de play-offs in Amerika. We hebben het over honkbal. De LA Dodgers staan tegenover de Milwaukee Brewers. En dat betekent Jonathan Schoop tegenover Kenley Jansen. Orkaan Michael heeft flink huis gehouden in Florida. Vrijdag waren er al 11 doden gerapporteerd. Meer dan 500.000 mensen zitten zonder elektriciteit en meer dan 1000 wegen zijn afgesloten. De autoriteiten raden de mensen aan de weersverwachtingen te volgen en zoveel mogelijk binnen te blijven. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.